Hier hebben we een auto. Kijk, dit zijn roze lampen. Die gaan hier naartoe. En hier komen dan geen lampen uit. Maar dit is dan de roze lamp. Die kan ook open. Dit zijn de roze lampen. En dit zijn de Volkswagen wielen. Maar dan is die benzine. Want ik laat je zien hoe de achter... En de achterklep, hoe gaat de achterklep open? Dan moet je maar even voor mij helpen. Wow, veel ruimte! Wow, veel ruimte zeg. Wat is het voor auto? Een Volkswagen Taigo. Een Volkswagen Taigo. Is dit de stuurverwarming? Ja. Oké. Dit is de stuurverwarming. En je ziet dat hij ook kan sturen. Want hij staat nu zo. En ik kan ook toeteren. En hij kan ook ondersteboven. Hij kan nog helemaal niet. En wat zit er hier in auto? Dit zijn, kijk dat. En maar kloppen. Kun je ook in de midden zitten. In de midden is het een klein beetje knal. Want de stoelen kunnen ook een klein beetje naar voren. Maar ik zit hier naast je vader. En hier kan je dan weer uitstappen. En als er een andere hand valt, doe jij maar die deur dicht. Hallo. Hey, daar is hij weer hoor. Hallo. Hallo, hallo. Ik zal even de auto uitzetten. Ja. Oké, dan kun je alles weer dicht doen. Of verkeerd. Ik kan nog even niet laten zien. Oh, wat zit daar? De benzineklep. Oh ja. Of dit. Ja. Wat handig dit. Die zo automatisch open gaat. Ja. Hier kan je dan benzine doen. Dit is het sleuteltje van de benzine. En nu doe jij de achterklep dicht. Oké, en wij gaan weer weg. Gaan we weer weg? We gaan weer afronden. Doei mensen. Doei. Hij doet het niet meer, papa. En wil je nog abonneren op mijn kanaal? Doe nog even duimpjes omhoog en abonneer op mijn kanaal. Doei!